Dit is een bespreking van het eerste gedeelte van paragraaf 8 van boek 25 van Livius ab Urbe Condita over de inname van de Italiaanse stad Tarentum. Tarentum is een van oorsprong Griekse stad in Zuid-Italië, ligt daar. Sinds het begin van de 3e eeuw voor Christus stond Tarentum onder Romeins gezag en er waren ook Romeinse soldaten, een Romeins garnizoen aanwezig. In het voorafgaande is verteld dat een aantal jonge mannen van adel uit Tarentum en uit een andere Griekse stad in het zuiden, namelijk Thurii, dat die verbleven als gijzelaars in Rome. Dat er gijzelaars in Rome verbleven was op zich een gebruikelijke manier om opstanden te voorkomen in dit soort veroverde steden. Enkele van die gijzelaars, zo is verteld, die zijn ontsnapt, weer achterhaald en vervolgens in Rome terechtgesteld door ze van de Tarpeïsche rots af te gooien. En daarmee, die gebeurtenis, die wordt hier opgepakt door Huius Poinoi van deze straf. Dat slaat dus op het terechtstellen van die adellijke jonge lieden. En daar dan de gruwelijkheid van, de gruwelijkheid van deze straf. Die irriteerde, die heeft opgewekt de geesten, die irriteerde de geesten. Hè? Zoiets staat er letterlijk, ik heb vertaald, heeft de woede opgewekt. Van Griekse steden, van Griekse burgerijen, van Griekse staten. En daarmee congrueert ook nog duarum nobilissimarum van de twee meest aanzienlijke, meest edele in Italië Griekse steden. Dus Thurii en Tarentum. Tum, cum betekent zowel als, dus die heeft die woede opgewekt van die twee steden, zowel publicae van staatswegen, dus als stad, maar anderzijds ook etiam, de individuele geesten, singulos congrueert met animo's, de individuele woede heeft die opgewekt van privépersonen, privatim is een bijwoord, zoals ieder. Zo schandelijk gedood zijnden, inter emptos in de accusativus, dus leidend voorwerp van contingebat, zoals ieder aanraakte letterlijk een band had met de zo schandelijk gedood zijnden, dat zijn dus die jonge mannen die achterhaald zijn en terechtgesteld, ofwel door A, ofwel door B, ofwel door verwantschap een band had, of door vriendschap. Er ontstaat dus in die twee Griekse steden verontwaardiging, omdat die gijzelaars terechtgesteld zijn. Ex iis, van deze, dus van die mensen die boos waren. En dan worden eerst voorgesteld de mensen die nu in beeld komen. Dat zijn 13 ongeveer nobele jonge mannen uit Tarente. En dan wordt gezegd wat ze deden, die conjuraverunt, die zwoeren samen. Dus van die inwoners, die verontwaardigde inwoners, hebben samengezworen, hebben een samenzwering opgezet. Ongeveer 13 edele jonge mannen uit Tarentum. Van wie de leiders Nico en Philomenus waren. Dat zijn dus twee van die 13 die op gaan treden als leiders. Met name deze Nico zullen we nog een paar keer tegenkomen. Hier, dus die twee. Prius kwam voordat iets zij bewogen. Voordat zij iets zouden bewegen, dat staat er letterlijk, voordat zij iets zouden ondernemen. Congrueert dit rati, almenende, dus van dat menende hangt een ACI af, colloquendum esse, dat gesproken moest worden cum Hannibale, met Hannibal. Dus we hebben deze twee, voordat zij iets zouden ondernemen. In de mening, omdat zij meenden dat er gesproken moest worden met Hannibal, gingen ze nocte, 's nachts iets doen. Het hoofdwerkwoord staat daar. Vertrokken 's nachts per speciem venandi,
onder het mom, onder de schijn van het jagen, dus met als voorwendsel dat ze gingen jagen, die vertrokken ad eum naar hem, dus naar Hannibal toe, daartussenin een PPP urbe egressi gegaan zijnde uit de stad. Dus die gingen s'nachts onder het mom van een jachtpartijtje, gingen ze de stad uit en vertrekken naar Hannibal. Et cum haud procul castris ab essent. En toen zij waren helemaal niet ver van het legerkamp, van Hannibal natuurlijk. Cateri, dan doen de sommigen doen iets. En Nico et Philodemus, die doen wat anders. Dus toen zij niet ver dicht bij het kamp van Hannibal waren. Sommigen oculuerend verstopten sommigen zich. In het bos, dit is een ablativus, prope viam, dicht bij de weg. En die Nico en Philomenes, die gaan in een eentje naar dat legerkamp toe, staat in het vervolg. Dus maar Nico en Philomenes, vooruitstappend naar de wachtposten en vastgegrepen, progressie en comprehensie zijn allebei PPP's, ultro et petentes, uit eigen beweging dit vragende. Wat dit is, dat staat in het vervolg. Uit eigen beweging het volgende vragende. Die twee zijn deducti, die zijn gebracht ad Hannibalem.